16 activiteiten om te testen wat er weer open kan. Het is woensdag 7 april. Dit is Zeeland Nu. Geselecteerden maken zich klaar voor bezoek. Eindelijk weer eens koers. En het Wiegen is speeltuin voor onderzoekers. Goedenavond. Alvast een klein beetje ruiken aan het oude normaal. Nog deze maand gaat ook Zeeland een klein stukje open voor sport en cultuur. Van het kabinet mogen hier 16 testactiviteiten worden georganiseerd. En dat is heel goed nieuws voor onder meer een zwemparadijs in Nieuwvlietbad en de Grote Kerk in Veren. Ja, ik dacht echt erg blij dat we de kerk weer open mogen doen. Dat de mensen kunnen zien en genieten van dit geheel. Mijn collega's zijn heel enthousiast deze morgen begonnen. Hebben de eerste telefoontjes al aangenomen van gasten die vragen van hey, kunnen we meedoen? En verder wachten we af. Oké, is daar nog bezig. Als je hier dan toch moet wezen, dan ben je hier en dan zie je er. Dan denk je, jongen, jammer hè. Ik kan het dus niet laten zien. Nee, vind ik jammer. Maar nu kan het dus wel. Het duurt dus niet heel lang meer tot hier in de Grote Kerk in Veren eindelijk weer bezoekers mogen rondlopen. Maar meedoen aan die testevenementen, dat kan niet zomaar. Want om toegang te krijgen moet je je 40 uur van tevoren laten testen. En alleen met een negatieve coronatest word je toegelaten. Een kleine kanttekening. In Zeeland kunnen bezoekers zich alleen laten testen bij de commerciële teststraat in Geersdijk. Als gasten inderdaad door de tunnel zouden moeten, is die vrijdag, volgende week vrijdag, een aankomstdag. En dan heb je al gasten die misschien al onderweg naar het park zich al kunnen laten testen. Dus die afstand zou korter kunnen, zou bevorderlijk zijn. Maar omgekeerd merken we toch wel dat best wat mensen nu al willen deelnemen en dat de tunnel voor hen geen grens is. De organisatie achter Brouwers Eiland, het project met vakantieeilandjes bij de Brouwersdam, wil geld zien van de gemeente Schouwen-Duiveland. Ze hebben een schadevergoeding ingediend van 32,5 miljoen euro. Na jarenlange voorbereidingen besloot de gemeenteraad afgelopen november om toch een streep te zetten door het bestemmingsplan en dus het hele plan. Het bedrijf stelt nu de gemeente aansprakelijk voor de al gemaakte kosten en de winst die is misgelopen. Ongeveer 80 Zeeuwen hebben gebruik gemaakt van het punt waar je drugs kunt laten testen in het eerste jaar dat het open was. En bij die 80 tests bleken de drugs een paar keer te gevaarlijk om ze te gebruiken. Nuttig dus. Toch had het testpunt met de naam 101 toch gehoopt op een andere start. Ja, het is een heel gek jaar geweest, hè? Corona en geen festivals. Dus we hadden eigenlijk gehoopt op een hele goede start en mede door de festivals naamsbekendheid kunnen opbouwen en dergelijke. Nou, dat is nu allemaal achterwege gebleven, dus de toeloop was een stuk minder wat dat betreft. In het eerste jaar kwamen zo'n 80 Zeeuwen langs met hun drugs. Gezien de coronacrisis valt dat niet tegen, vinden ze bij 101. En belangrijker, de testlocatie heeft zijn nut bewezen. We hebben in ieder geval wel een klein beetje beeld van wat er nu speelt op de Zeeuwse markt. En verder toch een aantal keer mensen moeten waarschuwen voor gebruik. Hè. Dus dan grijp je toch in de volksgezondheid uiteindelijk. Zo kwamen er mensen langs met speed, cocaïne, MDMA en de relatief nieuwe drug 3-MMC. Zeker met pillen die hoog gedoseerd waren. Hebben we het advies gegeven om niet te gebruiken. En momenteel loopt er nog een red alert voor cannabis. En daar zitten chemische stoffen op, waarin de effecten worden heel heftig en de risico's uiteindelijk dan ook heel heftig. Je ziet hem al zwart worden. Ja. Dus de werkzame stof in dit pilletje is inderdaad MDMA. Uit onderzoek blijkt dat het afgelopen jaar minder harddrugs is gebruikt. Dat komt vooral omdat er niet of nauwelijks festivals en feestjes waren. Maar de thuisgebruikers weten de testlocatie toch te vinden. Nu gaan we zeker eerst het gesprek aan in verband met corona. Want het is wel belangrijk om in deze tijd op je gezondheid te letten. Als we nou merken dat iemand toch wil gebruiken of toch gaat gebruiken, dan is die uiteraard welkom op de testservice. Testservice Goes met Leo. De testlocatie is door de coronacrisis een tijdje dicht geweest en werkt nu alleen op afspraak. Mensen moeten eerst bellen. We hebben een telefonisch spreekuur van 10 tot 1 elke donderdag. Nou, dan kunnen ze bellen voor een afspraak voor diezelfde avond. Het werkt, maar we zien wel dat het een enorme drempel is. 101 verwacht de komende zomer weer meer aanloop. Ja, laten we hopen dat we weer festivals hebben. En dat we daar ook kunnen staan op de festivals. En dan kunnen we ook bekendheid geven verder eraan.
En dan hoop ik dat mensen toch hun weg vinden naar ons om toch hun drugs te laten testen. De eerste wielerkoers voor mannen in Nederland sinds de uitbraak van corona werd vandaag gereden in onze provincie. De eerste 50 kilometer tenminste. De Scheldeprijs startte vanmiddag bij Douw in Terneuzen. Het is een somber beeld, koers zonder publiek. Normaal staan er bij de ploegbussen handtekeningenjagers en worden er talloze foto's genomen. Vanwege corona was publiek niet welkom bij de start van de Scheldeprijs. Door het weer verviel ook nog eens de ploegenpresentatie. Maar ondanks alles was de gemeente Terneuzen toch tevreden. Het had zeker heel veel voeten en daden om toch de start door te kunnen laten gaan. Door alle zeer beperkende maatregelen COVID-19. Ja, dat was wel even een dingetje. Het heeft erom gespannen, maar uiteindelijk is het gelukt. Dus heel erg blij. 3, 2, 1, go! Kijk, weet je, die Belgen die vroegen om wind. Nou, wind krijgen ze vandaag. Dus daar kunnen ze echt goed op bedienen. En misschien als toegeeft ook nog een paar sneeuwbuitjes. Met die buien viel het mee, maar de wind speelde op de Zeeuwse wegen wel een grote rol. Het peloton brak al snel in stukken en ook een aantal renners viel van hun fiets. In groepjes werd Zeeland verlaten en gingen de renners naar finishplaats Schoten. Ja, en de wedstrijd is zojuist gefinished. De Belg Jasper Philipsen heeft gewonnen. De Hedwiegepolder is een uniek praktijklaboratorium geworden voor onderzoekers en studenten. Over een paar jaar wordt de polder onder water gezet. Daarom kun je er nu van alles mee doen. Je kunt bijvoorbeeld testen hoe goed dijken tegen overstromingen kunnen. Het deel van de Nederlandse Hedwige en de Belgische Prosperpolder dat onder water komt te staan is afgesloten voor het publiek. Hierachter vinden totdat de Scheldedijk op verschillende plekken wordt doorgebroken experimenten plaats. Hier is een experiment over overslag. Wat we hier proberen te onderzoeken is hoe snel wanneer de toplaag van de dijk gaat erosie hebben. Als de graslaag weg is, dan kan de dijk snel doorbraken. Dus we willen kijken wanneer dat gebeurt en onder welke omstandigheden. Een stuk verderop, aan de andere kant van de dijk, zijn studenten van verschillende scholen, waaronder een van de HZ University of Applied Sciences, onderzoek aan het doen in de vooroever. We doen vandaag allemaal metingen met speciale apparatuur. Daarmee kijken we op verschillende locaties naar de stabiliteit van de bodem. En omdat deze polder natuurlijk uiteindelijk onder water wordt gezet, is dat belangrijk voor de kustbeveiliging straks. Dus, we hebben oefeningen, 4 oefeningen die gebeuren met coaches. Die zijn mensen uit ons project, Polder to Seas, maar ze werken niet in onderwijs. Dus ze zijn onderzoekers van andere instituten en andere bedrijven. En ze hebben specifieke vraagstukken waar de studenten mee kunnen helpen. Dat is echt geweldig, dat is waar je het voor doet. Je krijgt natuurlijk allemaal lessen en dan zie je dat wel op foto's, maar dat is heel anders dan echt daadwerkelijk op locatie zijn. Het Europese onderzoeksproject Polder to Seas is een samenwerking tussen verschillende buitenlandse overheden, waterschappen, bedrijven en onderwijsinstellingen. Wat we hier doen is heel relevant, ook voor de praktijk in de toekomst, voor die studenten. Dat we gaan de nieuwe generatie, jongere mensen, studenten en ook young professionals trainen. Dus het is heel belangrijk om echt in de praktijk dingen te doen. Helaas konden de studenten door corona hier veel minder vaak zijn dan ze hadden gehoopt. Toch gaan de onderzoeken ook zonder de studenten verder. Want testen in een levend laboratorium als deze is zeldzaam. We kunnen heel veel experimenten doen in een heel korte tijd. Binnen 2 jaar kunnen we dit gebied heel goed gebruiken en ook echt grote experimenten hebben. Die kunnen ook doorbraken veroorzaken. Dus dat is bijzonder. Uit de eerste testresultaten is gebleken dat de dijken oersterk zijn. Maar dat de dijk sneller schade oploopt als er dierensporen zijn of als er een dier een hol heeft gegraven in de dijk. We moeten ook onderzoeken hoe kunnen we de onderhoud van die dijken verbeteren en dit soort problemen oplossen.
Deze dijk verdwijnt en verder landinwaarts wordt een nieuwe aangelegd. De Hedwige-Prosperpolder vormt dan met 465 hectare het grootste getijdengebied van West-Europa. Dat biedt opnieuw een speeltuin voor onderzoekers en studenten. Eind 2024 zal het eerste water de polder instromen. De dag begon grijs en met natte sneeuw, maar het werd beter in de loop van de dag met brede opklaringen. Het werd 5 graden. Morgen flink wat zon. De temperatuur gaat wat omhoog en er is minder wind dan vandaag. En dat was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.